Mountainbikers maken de Sint-Pietersberg in Maastricht weer schoon. Dit is onze manier om dan wat terug te doen en ook om te laten zien dat wij inderdaad heel erg van de natuur houden. En het dagboek van de vader van Nart Reinders vormt de basis van een nieuwe voorstelling. Je ziet het in Rondje Limburg. Welkom bij weer een nieuw Rondje Limburg vanaf de prachtige omgeving hier bij de Sint-Pietersberg in Maastricht. En mocht je nu denken, wat ziet het hier toch netjes uit? Dat klopt, want daar is deze week hard aan gewerkt. Nou, die mountainbiker, dat zijn de mensen, daar doen we het voor. En natuurlijk ook voor de natuur. Vandaag grote clean-up hier rond de Sint-Pieterstrail. Namens de stichting Sint-Pieters Trails. Goedemorgen allemaal, leuk dat jullie er allemaal zijn. Namens Sint-Pieter Trails hebben we een clean-it-up of pick-up actie georganiseerd. De stichting Sint-Pieters Trails bestaat uit zo'n 70 vervente mountainbikers die nauw betrokken zijn bij een toegewezen fietspaden en de daaromheen liggende natuur. Nou, de stichting is met name opgericht om te zorgen dat de mountainbikers rondom Maastricht hun hobby kunnen blijven beoefenen. En dat er een aanspreekpunt is voor bijvoorbeeld natuurorganisaties zoals natuurmonumenten. Niet alleen met natuurmonumenten, maar ook met het Centrum voor Natuur- en Milieueducatie, het CNME, wordt samengewerkt. Die laatste partij voor de hesjes, knijpers en vuilniszakken gezorgd, waarmee de leden van de club nu aan het opruimen zijn. De stichting had geen moeite om mensen te vinden die meehielpen. Ze hebben allemaal een grote voorliefde voor de berg. Nou, ik wandel hier graag, ik mountainbike hier heel graag. En ja, dan zie je nog wel eens wat rommel liggen. Dat irriteert wel. Als je druk aan het mountainbiken bent, heb je natuurlijk eigenlijk niet zoveel tijd om dat op te ruimen. Dus ja, men kwam met het initiatief om de berg eens op te ruimen met een aantal mountainbikevrienden. Dat leek mij een heel goed initiatief. Tijdens het mountainbiken viel geregeld op dat er toch wel her en der wat troep op de berg lag. Dus in plaats van het te laten liggen, namen we het wel altijd al een beetje mee in onze tasjes. Maar het is wat makkelijker om nu met de grote tas op pad te gaan. Dit is onze manier om dan wat terug te doen en ook om te laten zien dat wij inderdaad heel erg van de natuur houden. Dat we hier graag zijn. Naast het mountainbiken kom ik hier ook vaak met mijn gezin. Gewoon puur om te wandelen. En wij nemen al onze rommel mee. Maar ja, helaas is dat niet voor iedereen zo. Dus vandaar dat we hier nu zijn. Tijdens het opruimen valt hen een aantal dingen op. Met name in de weken van de vakantie vind je de tissues echt overal. En dat is ja, een behoorlijke afvalpost, want die tissues die zijn niet zomaar 1, 2, 3 verdwenen. Gelukkig vallen de mountainbikepaden best wel mee eigenlijk qua afval. Dat is eigenlijk wat ons tot nu toe opvalt. Maar heel veel blikjes, verpakkingjes van koekjes, fruitsapjes, waterflesjes. Jelletjes. Ja, die vind ik toch wel meevallen. Alle mee, ja. Met name blikjes en papiertjes met onherkenbare substanties aan. Ja, en zo werden er in totaal maar liefst 9 vuilniszakken aan afval hier verwijderd. In Venlo wordt door studenten een padeltoernooi georganiseerd voor Joppe die de vlinderziekte heeft. Dit is de 7-jarige Joppe, een vrolijk jochie met epidermolysis bullosa, ook wel de vlinderziekte genoemd. Het is een erfelijke en vaak ernstige huidaandoening. Ja, Joppe heeft een milde variant. En dat wil eigenlijk zeggen, het vooral bij de handen en bij de voeten. En als er wrijving ontstaat, dan ontstaan er of wondjes of blaren. Ja. Hé Job? Ja. En ja, dat is eigenlijk bij de minste of geringste wrijving al. Dus. Je moet ook geen groene pleisters. Ze hebben echt speciaal verbandmateriaal wat we allemaal via het UMC Groningen allemaal geleverd kregen. En waar Job ook onder behandeling staat, hè? En hier bij de hand had ik een keer een blaar en toen deed hij steeds prikken, maar hij bleef steeds groeien. En toen zei ik tegen Joppe, ja, schreeuw maar. En dan ja, moet ik echt zoeën. En dan, ja, hij schreeuwt dan, alles wil ik. Maar ja, het moet. En het weet, hè, dat het moet. Maar dat is niet gewoon, ja, dat is niet leuk, hè, vriend? Ja. Een genezend medicijn is er nog niet, maar verlichting wel. En daarvoor is onderzoek en geld nodig. Daarom organiseren Venlose studenten op 25 mei een padeltoernooi voor Stichting Vlinderkind. Stichting Vlinderkind sprak ons eigenlijk meteen aan, vooral omdat wij die ziekte ook niet kennen. Maar het is meer mensen hebben die ziekte dan dat mensen ALS hebben in Nederland. En dat kent eigenlijk iedereen. Dus het leek ons heel mooi om daar meer naamsbekendheid aan te geven en daar iets voor te organiseren.
Ja, wij hebben dan een padeltoernooi gepland met ook allemaal activiteiten daarnaast. Dus ook zodat de kinderen mee kunnen en gewoon dat het zo groot mogelijk eigenlijk wordt. Zodat we zoveel mogelijk geld kunnen ophalen voor deze ziekte. En wat is het streefdoel? Of hebben jullie dat, een streefbedrag? Ja, we gaan sowieso proberen om minimaal €5.000 op te halen. We hebben ook een actiepagina waar we geld ophalen. Dus echt alles wat we die dag organiseren gaat naar de vlinderziekte. Dus dit is vooral verlichting voor de kinderen, verzorging. Helaas geen medicijn dus, maar vooral verlichting. En ook dat er wat meer bekendheid komt. Dat Joppe loopt vaak inderdaad zo erbij. En krijg je heel vaak opmerkingen, wat heb jij dan? Wat heb je daar, wat heb je hier? Dan zeg ik, ja, soms als ze het heel vaak zeggen, dat hoef je niet te weten. Ja, en soms is het gewoon, ik heb de blarenziekte, hè? Ja, soms zeg ik heb er een blaar gehad. Of ik zeg wel soms, ik heb er een wondje. En dus we zien dat er wat komt, waardoor de kindjes geholpen werden. En dat ze ook echt gewoon kind kunnen zien. En ook weer met de ouders kunnen knuffelen. En met de vriendjes. En vriendjes gewoon mee kunnen doen met dat wat ze willen. En niet op jonge leeftijd al keuzes moeten maken. Straks zie je een nieuw speelgoedmuseum. Maar eerst gaan we terug naar het begin van deze week, want toen was het Koningsdag. In Pelemaas blikken ze nog verder terug, toen het nog geen Koningsdag was, maar nog Koninginnedag. Precies 40 jaar geleden kwam deze auto met daarin toenmalig koningin Beatrix en prins Klaus het terrein van schutterij Sint-Willibrordus opgereden. Het was de start van Koninginnedag 1986 in Meijel. En daarmee was het de eerste plaats in Limburg waar Koninginnedag officieel met het Koningshuis werd gevierd. Jan, Wim en Jan, lid van de schutterij, waren erbij. Oh, dat was toch zo. Dat is waar, man. Dat was toch een hoogtepunt uit de geschiedenis. Zeker. Wie die van Deuren afkwam en wie dat bekend wordt dat die in de mail kwamen, ja, dat was het kaasje. Dat was het kaasje. En dat is de koningin. En hier is u een lege hoedje dat u. Alleen ik vond wat die dag zelf, dat is de hele gemeenschap in Meijel, die waren allemaal zinnewaardig, stuk voor stuk. Hoe gaat dat gebeuren? Ja, je wist niet wat er komen ging. De hele familie was erbij, die jongens waren erbij. En wij waren bij de schutterij, wij waren ook heel spannend. Hoe zal de dag verlopen? Die Verstappen, die zat de kugel te maken. Ja, die zaten door aan de tuffelke. Wij waren aan het schieten toch, met die grote buks. En die jongens die keken maar aan toe. Jos Dams, hij leeft niet meer, maar die heeft de chansendag van zijn leven gehad. Je ziet die jongens, kom, ik leer je er wel. En hij ging uitleggen hoe je dat moest doen. En dan stond je in en stond te schieten. En de volgende alweer en die weer. En die was niet weg. En toen wou Pieter van Vollenhoven, die wou ook te schieten. Maar dat mocht je niet. Hij mocht niet schieten. Die moest weg. Goh, was Jan. En dan het butje zat Geer Verstappen met Harry Thijssen, die waren de keugel aan het maken. En daar stond Klaus toen erbij. En dat is toen heel interessant om te kijken, joh. Die had ook Jan gevonden. Maar iedereen die was hier, maar die begeleiding die erbij was, die zei, kom, we moeten gaan, want een tijd is, we moeten weg. Maar die jongen die zit er nog in, oh, ik moet nog schieten. En dan moest je weer, kom maar, zei Jos, ik klopt hem op het jou, goed gedaan, zei Jos. Die waren hier, dat was veel interessanter als dat dorp toch. Dat weet ik wel, want dat wordt allemaal verteld. De rest was weg, maar die jongens die stonden hier nog te schieten. Ja, die aan de tijd zat. Ja, die aan de tijd zat. Koninginnedag in Meijel wordt nog altijd gezien als een van de meest memorabele gebeurtenissen in het Peeldorp. Extra bijzonder omdat 40 jaar daarvoor koningin Wilhelmina een bezoek bracht. Hoe mooi zou het zijn als koning Willem-Alexander 40 jaar na het bezoek van zijn moeder dit jaar weer Meijel aandoet. De schutterij ontvangt hem met open armen. Voor mij mag hij. Is ze welkom? Altijd natuurlijk, tuurlijk. De hele bubs, alles mee. Alleen ja, de veiligheid zal anders zijn dan vroeger. Ja, bijzonder dat het Koningshuis dus al vaker Meijel wist te vinden. We blijven nog even in het verleden, want Nart Reinders heeft een voorstelling gemaakt, gebaseerd op gevangenisnotities van zijn vader tijdens de oorlog. Hij schrijft ook ergens, wij konden horen hoeveel mensen er bijvoorbeeld weer 's nachts werden gefusilleerd. Dan hoorden we salvo en iedere gevangene kreeg een nekschot. 1 schot, pang, pang. Ja, dan wist je gewoon, na 6 keer dat enkele schot, er waren er 6 gefusilleerd. Soms 9. Ja.
Ja, en daar zit je natuurlijk continu tegen te strijden, tegen je gevoelens, tegen het gigantische verdriet, maar ook de gigantische angst. Ben ik morgen? Hoewel Toon het verhaal nooit direct zelf aan zijn kinderen of naasten vertelde, volgens Nart om hen te beschermen tegen de zwaarte van het verhaal, kwam het verhaal dus toch bij Nart terecht. Maar goed, ik denk toch ook wel tegelijkertijd, doordat hij het zo zorgvuldig heeft opgeschreven, zonder enige taalfout, zonder heel mooi zinsbouw, dat hij ook wel wilde dat het verhaal bleef leven. En als je het ontdekt in 1992 na zijn overlijden, dan denk je, wat moet ik daarmee? Dan helemaal even onderuit zijn als je het leest. En daarna gaat het leven toch weer door. Je hebt 2 kleine kinderen en je bent heel weinig thuis en je vliegt over de hele wereld. Een zwak excuus, geef ik meteen toe. Maar het is wel de realiteit natuurlijk, dat je daar dan niet zo mee bezig bent. En ik denk ook, wie ben jij als zoon om het openbaar te maken, terwijl hij het verborgen wil te houden voor alles en iedereen. Want hij kwam uit het ziekenhuis terug, ging trouwen, hij heeft 2 jaar in het ziekenhuis gelegen. Hij kwam terug, ging trouwen in 1949, kreeg kinderen, ging de carnavalsvereniging mee oprichten, ging de blaaskapel oprichten, ging ook nog naar Duitsland in de 60er jaren de Duitsers vermaken met de blaaskapellenmuziek. Dat heb ik hem overigens wel ooit een keer gevraagd. Pa, heb je daar geen moeite mee? Ja, jij bent in het verzet geweest en je bent gevangen genomen en toch wel behoorlijk door de Duitsers aangepakt. En jong, die mensen hebben mij niks gedaan. Die kan ik niks kwalijk nemen, daar kan ik niks woord op zien. Ja, dan ben je een wereldburger, denk ik. De 5 voorstellingen zijn inmiddels volledig uitverkocht, maar de creativiteit van Nart, gecombineerd met het verhaal, hebben elkaar duidelijk gevonden en zijn niet uitverteld. Ja, natuurlijk. En we hebben nog echt heel veel fijne, oprechte ideeën om die voorstelling echt nog wel iets mooier te maken. Nog groter. Niet groter, zeg maar nog meer gewoon prachtige dingen te maken die het nog iets meer theater maken. Nou is het dan zeg maar een muzikale vertelling, maar daar zit nog veel meer in. Ja, wie weet dat het dus niet bij die 5 voorstellingen blijft. In Pelemaas kunnen we van het verleden naar het heden, want daar is een nieuw speelgoedmuseum geopend. De nieuwe tentoonstelling in het museum Pelemaas is geopend door de kinderburgemeester. In het speelgoedmuseum staat de geschiedenis van speelgoed en speelgoedwinkels uit Pelemaas centraal. Inwoners konden de afgelopen maanden hun speelgoed beschikbaar stellen. Ik had iets van 3, 4 bananendozen en dan nog een doos, dat weet ik veel. Heel veel. Maar dat was allemaal speelgoed van mijn vriend, die 6 jaar geleden overleden is. Stond met mij op de zolder te verstoffen. Ik zag in een oproepje een hele poos geleden van Pelemaas Museum om oud speelgoed te doneren. Ja, en ik ben een beetje de zolder aan het opruimen, want ik ben ook niet meer piep. Dus ik had zoiets van, dit is een mooi initiatief om dat oude speelgoed tentoon te laten stellen. En als er mee gespeeld kan worden, nog mee gespeeld mag worden. Ja, ik vind het een fantastisch museum qua opzet. Echt heel mooi om te zien. Ik ga helemaal terug naar mijn kinderjaren. Veel dingen die ik herken. Ik ben hier ook gekomen omdat ik ben uitgenodigd door een neef van mij die hier een circus tent heeft staan. Gebouwd door zijn ouders, wat hij ooit cadeau heeft gekregen, ik geloof in 1969. Maar ik vind het nog steeds zeer de moeite waard. Wat is voor jou het meest speciale speelgoed wat hier staat? Zo'n blokkenwagen. Want daar zit 1 steentje in. Die heb ik ook eigenlijk steeds in de kamer gehad staan. Gewoon als decoratie. En daar zit 1 blokje in. Die was kwijt en heeft de vader van André heeft die toen bijgemaakt. De kleur wijkt iets af van die andere. Dus andere mensen zien dat niet, maar ik zie meteen, wow, dat lichtblauwe blokje. Nou, het is allemaal oude winkels. Maar ook in Helder had je oude winkels. En in Kessel. En in Beringen. In Grashoek. Bezoekers maken een reis van vlak na de oorlog tot nu. Langs herkenbare etalages, iconische merken en historische foto's.
Ook komen inwoners uit de regio het woord over hun favoriete speelgoed. Er kan ook genoeg gedaan worden. Zo kunnen kinderen zelf ervaren waarmee er vroeger werd gespeeld. Dat deed ook kinderburgemeester Daniël van Buiten. Voor haar is Duplo haar favoriete speelgoed van vroeger. Ja, mooi al dat speelgoed bij elkaar. Dat ze in Maastricht goed kunnen opruimen, dat hadden we al gezien hier op de Sint-Pietersberg. Maar soms misschien een beetje te goed. Want zo verdween namelijk een muurschildering en kwam er een witte muur voor terug. Het kunstwerk van kunstenaar Dave de Leeuw was sinds de onthulling in 2014 uitgegroeid tot een herkenbaar en gewaardeerd beeld in de buurt. Maar is sinds vorige week overschilderd. En toen kwam ik hier langs gereden en ik denk, het is helemaal wit of zo. Ik denk, er klopt iets niet, je hoort iets te zijn. Toen dacht ik, is hij opeens weg? Ja, bizar. En toen heb ik gelijk Maria Stelte geappt en gezegd van ja, weet jij hier iets van? Wat is er gebeurd? Want zij heeft destijds geregeld dat ik hier die muurschildering kon maken. Toen ik het hoorde van Dave, de kunstenaar, ben ik nog nooit zo emotioneel kwaad geworden. Wat doet dat met je? Ja, er komen allerlei filmbeelden voorbij, geschiedenis van mensen, samenwerken met de buurt, hoe het ontstaan is. Ik was er letterlijk stil van, moet ik eerlijk zeggen. De gemeente kwam met een reactie op het verwijderen van de muurschildering. Zij zeggen, bij het afsluiten van de huurovereenkomst van het pand aan de Statensingel zijn afspraken gemaakt met Levanto om het pand in de oorspronkelijke staat terug op te leveren bij het einde van de huur. De muurschildering zat toen al jaren op de gevel. Levanto gaf bij aanvang van de huur aan dat zij het prima vonden om de schildering als herkenningspunt te laten zitten. Bij de afdeling vastgoed, die het pand in eigendom heeft, is de oorsprong van de muurschildering niet bekend geweest. Daarmee ook niet dat deze is gemaakt door kunstenaar Dave de Leeuw. Hadden wij dit geweten, dan hadden we op voorhand zeker contact gezocht met de kunstenaar over de huurafspraak. Zo'n miscommunicatie, geen idee. Het is toch wel de bedoeling dat zeker daar dat mensen zich bewust zijn van de regels en daarnaar kijken en daarna handelen. Ik denk ook dat het zeker uit een soort onwetendheid is gebeurd. Daarop heb ik ook gereageerd. Maar die onwetendheid, ja, dat heeft wel gevolgen. Nou, ze hadden denk ik mij even moeten bellen en even moeten zeggen van hé joh, ja, het is een kunstwerk van jou hier op de muur, hè, kunst in de openbare ruimte. Ja, daar zijn regels voor, dat is kwetsbaar, daar moet je goed voor zorgen, zoals we voor alles zorgen met z'n allen. En dan hadden ze gewoon even moeten uitleggen wat er aan de hand was. En dan had ik nog een paar foto's kunnen maken van de muur. En dat was dan alweer ons rondje Limburg voor deze week. Volgende week zijn we er natuurlijk gewoon weer met nieuwe lokale verhalen. Tot dan!